Bij een ongeluk op de beide Leijwaai in Waanstersweg is juster een man van 49 uit Weensum in Greenslaan om het leven kwam. Zijn vrouw van 44 rekkers weer verwonnen. Ze leidt in kritieke toestand in het ziekenhuis in Greens. De meesten roen mij haar zoon en 12 van zijn vrienden op de dik doet ze onrieden waren terug een auto. De slachtoffers van het ongeluk zoenen Youth naar het Oldtimer Festival in het dorp. Ondanks het ongeluk ging het festival van de morgen gewoon los. Als waren het tot van een soort vragen van boeten. Want er zijn heel veel mensen die lezen dus een link naar uw festival, maar we hadden uiteindelijk niks mee te krijgen. Want het is hier 2 kilometer verderop gebeurd bij een camping en daar aan die mensen op het dik. En ja, iedereen leidt er een link naar uw evenement, maar wij staan er eigenlijk zomaar boeten. En dus ging het festival toch terug. Nevens de organisatie hier dat ik net oors ken, omdat alles al zo goed als kleer wie. Doet het nijs hoe het ongeluk bekend waard, wienen er voor het wol twijfels hoe het wol of net teruggeven van het festival. Nou, dat dacht ik wel. Ik denk van soort ik invloed hou op het, wat er hier al nog gebeurt, alle evenementen. Maar ik had er verder nog wel op een site zien, maar we hadden verder niks. Net van dat wel het ongeluk, maar net dat er wat oudlast weer. Maar dat dacht je misschien? Ja, we dachten misschien had het wel invloed op. En zo wien er meer. Op het internet waard het verhaal verspraat dat het festival net meer teruggeven zou. Of dat in elk geval een deel van de festiviteiten oergeven zouden. Maar wilst de politie nog dwaande weer met onderzoek, reden toch de eerste oldtimers van de morgen om 10 uur het veld op. Ter jochte, zo vonden de meeste bezoekers. Het stiet er op zich los van het evenement. Natuurlijk is het hartstikke triest dus nu voor de meesten in een uitbesteden. Maar je kent er net om verhoren. Dat blijft moeilijk. Nou ja, natuurlijk. Je staat op alleen bestel, maar verder ja. Met leiden boeten. Ja. Het mag natuurlijk ook gewoon teruggaan. Morgen kwamen er meer dan 10.000 mensen op het festival. Het Oldtimer Festival wie dit hier vanwege het 20-jarig jubileum grutter van opzet als orenjaren. Maar dat zwiet ook extra zorgen op over de veiligers van de bezoekers. Het ongeluk maakt het dat ook nog maar eens extra duidelijk. En dus wienen er extra maatregels naar. Het lijkt altijd een jaren bij u dat er alles maar kennen en maaien en dat. Maar het is natuurlijk, dat lijkt het wel zo, maar het is natuurlijk net zo. We hebben natuurlijk overal regels voor en veiligheid is natuurlijk de prioriteit bij u. Want we willen natuurlijk absoluut geen ellende hebben. Dat, wat er al hier met de evenementen gebeurd is, dat maar willen wij net. Maar ja, het kan zo gebeuren. Het zit soms in heel iets hoekje.